Bea van Dijk genomineerde hulp van het jaar. Senior Service zoekt uitbreiding. Het is vandaag 13 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Wim Jacobs is weer bij kennis. De keeperstrainer van VVV heeft de intensive care van het ziekenhuis verlaten. De 50-jarige Leunenaar, die onlangs nog meedeed met de wedstrijd van oud-VVV tegen oud-Venray, kreeg maandagmorgen in zijn slaap een hartstilstand en werd vervolgens meteen overgebracht naar het ziekenhuis. Daarna werd hij een tijd lang kunstmatig in slaap gehouden. VVV besloot maandag om de training van het eerste elftal af te gelasten. Ook de VVON-bijeenkomst in Stadion de Koel ging maandagavond niet door. Bea van Dijk uit Heide is genomineerd voor Hulp van het jaar. De Nationale Hulpgids organiseert deze verkiezing om stil te staan bij hulpen die net een beetje extra geven. Bea van Dijk uit Heide biedt zorg en ondersteuning vanuit haar atelier aan huis. Zij werkt samen met zeer diverse cliënten, alle die met een zorgvraag zitten. Voornamelijk door middel van creatief bezig zijn probeert Bea de zorgvraag samen met de cliënt op te lossen. De hulpverlener uit Heide is nu genomineerd voor de verkiezing Hulp van het jaar. Zij is opgegeven door de moeder van een van haar cliënten. Was het een verrassing voor u? Ja, dat was zeker een verrassing. Ik had het wel ergens gelezen in de mail dat je iemand kon nomineren, maar er niet eens aan gedacht dat iemand mij zou nomineren, nee. En wat vindt u ervan dat u genomineerd bent? Nou, dat vind ik dus heel leuk, ja. Het is gewoon meer dan dankjewel voor je werk. Ze zeggen nog eens een keer extra van, ja, ik vind dat jij hulp van het jaar mag worden, zo zei ze het letterlijk. De hulpverlener probeert voornamelijk individuele hulp te bieden. Ze kijkt waar de cliënt behoefte aan heeft en met welke activiteiten ze de cliënt kan laten ontplooien. Bea haalt veel voldoening uit haar werk. Eigenlijk uit elke dag dat het weer geslaagd is en dat ze iets leuks gemaakt hebben, dat ze blij zijn, dat ze weer iets geleerd hebben, dat ik weer iets geleerd heb, want ik leer ook heel veel van ze. Ja, eigenlijk is elke dag wel geslaagd. Ook als hij niet geslaagd is, want daar leer je ook van. Op dit moment staat Bea op de 6e plaats in de verkiezingslijst. Tot en met zondag 16 november kan er nog gestemd worden. Vindt u dat Bea van Dijk uit Heide deze titel verdient? Stemmen kan via www.hulpvanhetjaar.nl. Er komt een nieuw evenement naar Venray. De Beleef Lego Dagen. Op 28 en 29 december vindt het nieuwe congres plaats in Evenementenhal Venray. Tijdens de beurs zijn verschillende bijzondere Lego-creaties te zien. Bovendien worden er bouwwedstrijden voor de kinderen georganiseerd. Ook kunnen de bezoekers op zoek naar nieuwe of oude blokjes en onderdelen die te koop worden aangeboden. De beurs is beide dagen van 10 uur 's ochtends tot 5 uur 's middags geopend. Senior Service Gilde Venray wil uitbreiden in het aantal activiteiten dat aangeboden wordt. Alhoewel het erg goed gaat met de vereniging, hebben zij nog ruimte voor nieuwe cursussen. Senior Service Gilde bestaat op dit moment 23 jaar. Het is een vereniging waar vrijwilligers hun hobby kunnen overdragen aan anderen. De opzet van de vereniging is kennis, kunde en vaardigheid van ouderen voor niets doorgeven aan mensen die dat willen, die daar gebruik van willen maken. Wij zijn aangesloten bij Gilde Nederland en dat is dus de hoofdgedachte ervan. Er zijn veel diverse activiteiten die de ruim 400 bezoekers per week kunnen doen. Onder andere computerles, schilderen en houtbewerking zijn cursussen die worden aangeboden. In totaal zijn er 34 cursussen. Behoorlijk wat, maar Senior Service zou graag willen uitbreiden in het aanbod van activiteiten. We hebben nog wat ruimte om mensen de kans te geven om, als ze een activiteit hebben, om die hieruit te komen oefenen en door te geven aan andere mensen. Senior Service denkt zelf aan een aantal nieuwe cursussen die zij graag zouden willen toevoegen aan het aanbod. Workshops bloemschikken of boeketten maken, wat niet wekelijks hoeft, maar 1 keer in de 14 dagen of 1 keer in de 4 weken zou ook nog wel kunnen. De talen. Momenteel is er nog een groep Frans en Spaanse conversatie. Spaanse conversatie zouden we graag erbij weer doen. Eventueel Pools, als dat zou kunnen. Ook stamboomonderzoek zou het bestuur aan willen bieden als cursus. Mensen die hun hobby graag zouden overdragen aan anderen kunnen zich melden bij Senior Service aan de Prins Bernhardstraat in Venray. Tot zover dit Pelemaasjournaal.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en helder. Bij een zwakke tot matige wind koelt het af tot zo'n 5 graden. Morgenochtend zijn er zonnige perioden. 'S Middags raakt het bewolkt. Later in de middag en in de avond ontstaat lichte regen. Het wordt maximaal 13 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.